beste genodigden. Op mijn beurt vanavond van harte welkom. Ik moet zeggen, het is een eer en genoegen jullie vanavond hier in de raadzaal te mogen welkom heten voor toch wel een uitzonderlijke avond van een bijzonder man. Vele vrienden van mij hebben gevraagd: Frans, maak eens een vierde boek. Ik heb dat ook gedaan. Ik heb dat samen gedaan met een vrouw. Ik heb verteld aan een dame hoe ik het wou. En ze heeft alles opgeschreven en zo is die boek geboren. Dus werkelijk, wat er allemaal in staat, echt gebeurd. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. In mijn leven heb ik al ongeveer een 700-800 stars geïnterviewd en vervoerd met onze Mercedes 600 Pullman. En ik ben werkelijk fier over dat boek. En ik hoop dat er later een film van wordt gemaakt. Waarschijnlijk in een documentaire.